Dit zijn de ijsziekers. En dit is het duo Dam, Sibo en Sipke. Geen familie trouwens, maar wel collega-controleurs van de ijsziekers. Ze gaan op een pad om te zien of de ijszieker hem vol onder regels houdt. En dat binden nogal wat. Een kaart, sms'en en dat soort zaken. Een ijszieker. Is er een? Een echt niet. Heb je ook een kaart bij? Ja, klopt. Heb ik wat voor? Ik heb nog niks voor. Oké. Helaas. Ik vind het wel een goede zaak. Ja? Ja, laat me gewoon prottocontrole komen dat we hebben onder regels te horen en ja, als we dat een beetje goed doen, dan kunnen we het misschien in stand horen. Dat sms'en, dat zit er ook wel aardig in al. Bij de oudere mensen die hadden wel eens wat problemen mee. Maar nou ja, goed, de jongere generatie die ermee opgroeit. Dus dat is op zich geen punt. Zijn we op zoek naar de volgende? Ja, dat wel. En die ben al gauw voen. De broeren Sico en Tjeerd. Ik goeie niks te vreden, had al een phone. Ik heb het wagen hier, ja. Ja, Hartstikke mooi nestje. Ja. dan wil ik graag je ijsziekerskaart even zien en dat onmeld haar. Ook even controleren, dat weet ik niet, dat die is met je telefoon. Ik vind het wel een goede zaak dat ze het even controleren. Ja, dat is net zo slim. Dus, Nee, hè? Nee, want ja, wij hebben altijd de boel in de water, dus... Nog even de regels. Dit is fout. En dit is goed. Eerst sms'en, dan de aaien pakken. En wat echt net mooi is, eine aaien rapen. En laten we daar nou correct in haast op het traapje. Hij wil ik nog de aaien bij hellen op gezellig. Maar ik even niet, ja, show ik even niet de fietstas. Hij dwars gewoon mee. Ja, dat natuurlijk. Maar niet nog. Deze man had geluk. Er wordt geen iPhone, geen boete. Maar wat had die een hekel aan die regels. Iedereen moet een postcode voor hebben en je moet je melden en je aaien. Wat voor flauw kleur nog wel. Dat mag gewoon. Dat is niet vroeger ik. Maar over het algemeen houdt elke niet hem aardig onder regels. Een protteboetes binden dan niet net uitdeeld. In Zuid-Friesland ben er 2 beboet, maar ik heb begrepen dat de provincie ook een aantal mensen die hier geen kaart. De provincie had ook een aantal beboet die winnen bijvoorbeeld in Gwosse-Gedooggebieden of in gebieden waar het net komen meest. Maar het aantal PV's is net heeg. Dat leidt wel onder het 10 nog, dacht ik.